beetje serieus jij. Ja, prima zo. Ik zou zeggen, ze moeten wat eerder sneller inbuigen, wat verder inbuigen. Want ze zitten nou te rijden en als ze voor zijn, dan duiken ze een klein beetje na nog. Ja, dat is heel erg. Ja, prima. Ik wil ze dus eerder in de derde stopstand hebben. Dus commentaar hoor je straks ook meteen, hoor, op de band. Dat staat er al meteen bij. De boeg staat sneller weg dan de tijd aan de slag. Nee, dan moet je wel sneller wegzetten. Even inzoomen. Zo. Kunnen we zo even kijken of dat hier maar even verwijderd zijn in de inpik. Dit is mooi, ja. Oké, okay, laat ze maar langzaam langskomen hier. Zij nog ietsje meer naar voren, alleen nog een klein beetje afzakken. Een beetje meer komen zij, wij iets inhouden. En weer hard op deadline. En zit af. Rustig op. Stuurman! Zie, we gaan ze iets uit de kant. Zie ik de bladen niet hier, hè? Hier nog een heleboel gras, maar hier kun je gewoon links rijden, hoor. Zoveel mogelijk naar links toe. We zijn dan nog een klein beetje de kant gaan. Nou, ze gaat goed, ja. Ik zei, sleep steeds de bladen op het water, hè? Dus je moet gewoon bewust om die bladen van het water af te voelen. Nog niet te dicht onder de kant, hoor. Ietsje weg. Wat? Ietsje uit de kant. Dan zie ik helemaal geen riemen, ik zie jullie helemaal niet meer zo. Kijk, ook tegen hun zou ik zeggen dat ze snel in de derde stopstand komen, hè, en proberen te balanceren. Laden van het water af. Ze buigen ook een beetje ongelijk in, hè. De bocht die buigt wel in.
slag die blijft veel meer rechtop zitten. Ja, jullie buigen er nog meer in, maar een beetje laat ook. Zo maar even rijden, ze gaan erachter, ja, dat is goed. Dan neem ik ze een beetje op deze manier. Ja, slag probeert in ieder geval. Zometeen, er staat genoeg op. Oké, ik heb ze goed in beeld zo, ja. Weer een auto. Nog een auto. En nog een auto. Bij hun zou ik zeggen wat meer snel wegzetten, gewoon doorgaande beweging achter van je af. Het ziet er traag uit van achter. Van de bocht houdt echt nog vast, ja. Gewoon van je af naar voren inbuigen. Maar ook de boeg, kijk, hij rijdt naar voren toe. Dan zet hij, hup, nog even een beetje naduiken. De slag is kort in de uitzetter, die blijft eigenlijk rechtop zitten met zijn schouders bijna boven zijn billen. Hij gaat nog ietsje door. Iets meer, ja. Mocht tenminste een vader roeien van de twee? Of, Ja, klopt. De bladen wat gelijkmatig wat eerder terugdraaien. Dat doen ze nu heel laat de bladen terugdraaien. Nou, slag ook. Ja, alle twee. Alle twee, ja. Een beetje tempo. Nou, ik vind het op de 3 een beetje kort van achter van halen. Ik blijf een beetje rechtop zitten. Nou, dan wordt hij wat langer weer. Goede boter, dat laat. Dit is meer een doorgaande beweging, hè? Elsbeth die buigt er achteraan bijvoorbeeld ook behoorlijk in, hè? Inbuigen en dan vooraan niet verder meer inbuigen. Jullie buigen alle twee nog ietsje meer in. Dat is voor zich. Nee. Dan rem je boot net weer af, hè? Je moet trappen als je voor bent.
terugdraaien nog ietsje geleidelijker willen zien. Ja, dat is gewoon een goede vorm hoor. Oude Piersboot. Wat zei je nou? Piers, P-I-R-S-C-H, dat is het merk uit Berlijn. Friedrich Piers, geloof ik. Of Alfred Piers. Dat moest je dus straks ook nog eventjes doen. Even een bericht over de ringvatergaten doorgeven. Een klein berichtje. En dat is met die kromte arm ook iets te vroeg, geloof ik. Dus het, met de arm al gekromd als ze met de been nog niet uitgetrapt is, dacht ik misschien zo, ja. Twee een beetje. Bosman was meegemaakt. Ja. Had iemand aan het rijden dat geen rijbewijs had. Ja, die ging mee zitten kijken. Dus die reed toen bijna van het taluut af naar beneden. Ik zei, oh, niet doen. Dus ik zelf even stuur pakken.